Ya? Hayattanmı? Şu Muhammed Mangay yardım mı memlekette? Zo, links van. Dan wordt een flank bij links. Neden baba? Yok ötme köpürde ötüyoruz ne? Ne filan? Gelin. Hop. Sorry. Rồi. Sao cái đó? Nó cười mà tôi mua đó. Ya köremezsin sen. Kena sen? Makan nerede? Kena sen nerede? Sen kena? Batman.
Ja, köyden tutup da bak köyden ekmek var. Ik pak die bieten. Ha? Mehta bir yakın kep kalmaz. Ha, mola katsa. Mola katsa. Ya tamam. Miyaz birisini de kıldı. Barda. Come on. Ha, sama. Wes grab, ya kan grab kimse. Ha? Ha, okey. Ha? Ne kıymet. Dur. Ya sen joyun kim adam? Ya sen joyun kim adam? Hit. Kim attı? Hit. Vanaf komt, dan terugkomen. Dat kan toch gewoon dit maken, want... Hè? Wat? Dat is wel even. Ik snap het niet. Wat we doen. De andere kant, de mensen vanaf terugkomen, dan terug hier, dan alles dit maken. Dat mag hè? Dat mag hè? Je mag Hij mag rondgaan, hè? Dat mag? Hij mag toch rondgaan? Je mag rondgaan hè? Dat mag hè? Als je zo goed bent om er helemaal rond te gaan, dan mag je dat hè? Oké. Zet je bedoeld? inşallah. Ja? Zet je bedoeld? Zet je bedoeld? Ja. Dus kijk, wacht hè.